Toen ik geneeskunde ging studeren, kwam mijn lang gekoesterde wens om arts te worden weer een stapje dichterbij. Ik moest knalhard werken, maar dat vond ik niet erg. Niks kon mijn ambitie in de weg staan. Tot die ene nacht. Ik werd wakker met een knallende koppijn. Het leek wel of iemand me een paar keer met een honkbalknuppel had geraakt. De pijn zat aan de rechterkant net boven mijn oog of de slaap. Het was extreem pijnlijk en ik wist me totaal geen raad. Als kind was ik vaak ziek. Misschien verklaarde dat wel mijn wens om dokter te worden. Op mijn 9e kreeg ik een longontsteking die me maanden aan bed gekluisterd hield. Alleen de trap oplopen putte me volledig uit. Later bleek dat ik last had van allergische astma. In het voorjaar en zomer had ik heel erg last van hooikoorts. Ik had het dan erg benauwd, kreeg jeukende ogen en moest de hele tijd niezen. Dit ging een aantal jaren zo door en gek genoeg wende ik eraan. Maar de pijn die ik nu had, was ongekend. Het leek wel of ik werd meegezogen door een enorme vloedgolf. Na 3 slapeloze nachten besloot ik om naar de huisarts te gaan. Hij ontdekte witte stipjes in mijn keel en adviseerde me om rust te nemen en veel water te drinken. Huh, water? Ik had pijn in mijn hoofd en mijn nek, niet in mijn keel. Hij zei dat ik een bacteriële infectie had. Met veel water drinken en een antibiotica-kuur zou het met een paar dagen over zijn. Maar in plaats van dat ik me beter ging voelen, ging het steeds slechter. Mijn gezicht begon op te zwellen, waardoor ik eruit zag als een pompoen. Ik kreeg een rare piep in mijn oor, had moeite met eten, slapen en praten. Van studeren kwam helemaal niks meer en dat gaf me nog eens extra stress omdat ik vlak voor mijn tentamen zat. Ik was ten einde raad. Het enige wat een beetje hielp was mijn gezicht met ijskoud water wassen. Er kwam niets uit mijn handen en de twijfel sloeg toe. Wat als het nooit meer weggaat? Wat als ik een hersentumor heb en het niet overleef? Zal ik ooit nog dokter worden? De meest extreme gedachten kwamen op. Ik trok het niet meer, belde een taxi en liet me naar het ziekenhuis rijden. De behandelend arts deed heel betuttelend, alsof ik een klein kind was. Ik merkte dat hij me niet serieus nam en dacht dat ik me zat aan te stellen. Hij keek me aan en tikte met zijn pen op het bureau. Ik denk dat je last hebt van vermoeidheid en stress. Hij schreef me een slaapmiddel en pijnstiller ervoor en wees me de deur. Succes met je tentamens, zei hij. Vertwijfeld ging ik naar huis. Nu maar hopen dat de medicatie werkt. Nou, nee dus. Ik sliep voor geen meter. En na 1,5 week was ik volkomen uitgeput. Tot diep in de nacht zat ik boven mijn boeken, omdat ik bang was om de tentamens te missen. Na 3 dagen gaf mijn lichaam het op. Het lukte me zelfs niet meer om water te drinken en de pijn was ondraaglijk. Ik belde mijn zus om hulp. Een uurtje later was ze er en ze nam me direct mee naar hetzelfde ziekenhuis. De verpleegkundige zag hoeveel pijn ik had en legde me op een bed in afwachting van de arts. Ondanks dat ik de slaappillen had genomen, was ik klaar wakker. Waarom werkte het niet? En waarom werd de pijn niet minder? Dezelfde dokter die me hiermee al eerder had geholpen, kwam binnen. Hij schrok toen hij me zag en vroeg waarom ik er zo moe uitzag en waarom ik zoveel gewicht had verloren. Heb je de medicijnen wel ingenomen? Vroeg hij verbaasd. Ik knikte ja en zag hem twijfelen. Ik zal je nog sterkere pijnstillers geven, zei hij. Hiermee krijg je zelfs een olifant in slaap, grapte hij. Het enige wat ik me nog herinner is dat mijn zus me de auto intakelde. Diezelfde avond was ik weer terug in het ziekenhuis. De dokter kon niet geloven dat ik nog steeds wakker was en schrok van mijn opgezwollen gezicht. Hij zei dat ik direct moest worden opgenomen en belde een neuroloog. De neuroloog zei dat ze verder onderzoek moesten doen. Help me, huilde ik. Ik kan de pijn niet langer verdragen. Hij wenkte naar de verpleegkundige die me een pijnstillende injectie gaf. De volgende dag vertelde de dokter dat ik trigeminusneuralgie had, een vorm van aangezichtspijn waarbij je last hebt van kortdurende heftige pijnscheuten in het aangezicht. Ik googelde het op mijn telefoon en zag allemaal foto's die ik niet begreep. Ik kon niet zo goed bevatten wat het allemaal betekende. De pijn was zo overheersend en ik was zo moe. De verpleegkundige stond al klaar met de nieuwe injectie. Ik vroeg niet eens meer waarvoor het was. Ik vond het wel best zo.
Eindelijk zakte ik weg in een diepe slaap. Ik sliep 3 dagen non-stop en moest nog een week blijven voordat ik naar huis kon. Trigeminus neuralgie is een van de pijnlijkste aandoeningen die een mens kan overkomen. Ik ben bij verschillende klinieken geweest, maar overal werd me duidelijk gemaakt dat er niet veel aan de ziekte te doen is en dat ik ermee zou moeten leren leven. Naar de buitenwereld probeer ik mijn ziekte te verbergen, maar van binnen word ik gek. Er is niks veranderd sinds de eerste keer. Praten doet pijn, eten doet pijn, zelfs slapen doet pijn. Ik kom de dag door met slaappillen en antidepressiva. Mijn neuroloog doet er alles aan om mijn leven nog enigszins draaglijk te maken. Ik ben nu 19 en de gedachte dat dit mijn hele leven bij me blijft, maakt me verdrietig en moedeloos. Iedereen zegt dat ik niet moet opgeven. En natuurlijk vecht ik door. Ik heb veel patiënten ontmoet die net als ik een pijnlijke aandoening hebben en soms van gekheid niet weten hoe ze verder moeten. Dan praten we elkaar moed in en gaan we weer verder. Ik heb vrienden en een lieve familie die er altijd voor me is. Ondanks alles is het leven de moeite waard.